arm een brug. Wees je voorzichtig, kom maar iets opzij, want ik wil niet tegen je aanlopen. Ja, kom maar hier. Je mag meedoen. Hartstikke goed. Oké, kom maar mee, zo goed hoor. Ja, helemaal zo. Precies achter elkaar. Oké, kom maar hier staan. Goed zo. Kijk, maak ons linkerarm een brug. In je andere hand zet je hier weer. Kijk, een brug met je linkerarm. Met je andere hand zet je hier. Kom maar straks niet terug, want anders gaan we tegen je opbotsen. Veiligheid gaat wel altijd voor. Nou, dan wil je niet tegen je oplopen, toch? Dat mag ook meedoen, kom maar hier. Gaat Jerry ook helpen. Oké, hier heb je je brug, nu ben je te laag, dus we gaan de zijwaarts lopen. Let op. Doe eerst als basis. Stap. Sluit aan. Knie omhoog. En trap richting de spiegel. Goed zo. En weer terug. Gaan we nog één keer, dat noemen we water, heel rustig, met focus en controle. Daarna gaan we over vuur, gaan we zo hard mogelijk doen. Maar eerst nog één keer rustig. Stap. Sluit aan. Knie omhoog. En trap. Dat zag er goed uit. Dat is een moeilijke trap. Tegen die hartstikke